Tussen 420 en 400 voor Christus nemen de Lucaniërs langzamerhand de macht over van de Grieken in Posidonia. En de stad krijgt dan een Grieks-Lucaanse mengcultuur. De Lucaniërs komen oorspronkelijk uit de heuvels van Zuid-Italië, maar hebben zich al vermengd met de Grieken in de 5e eeuw voor Christus en vormen met die Grieken in de 4e eeuw voor Christus een Grieks-Lucaanse mengcultuur waarbij zij de bovenhand voeren. Ze laten zich afbeelden in hun grafschilderingen als machtige krijgers. En er zijn in de tentoonstelling 8 fantastische wandschilderingen te zien, waarop we de macht van de Lucaniërs ook zien uitgebeeld. We staan hier in een van de mooiste tombes die in Paestum zijn teruggevonden. Deze tombe die is te groot om te vervoeren naar een andere plek. Er zijn gelukkig andere tombes in Leiden te zien. En in deze tombe zien we een weerzien van een overleden Lucaniër, een jonge man met een prachtige krans op het hoofd, die overleden is en in de wereld, in de onderwereld, zijn vader weer ontmoet. Ze reiken elkaar de hand, er zijn kransen uitgestald en de jonge man wordt omgeven door een hele stoet aan paarden die hem toebehoren. Huisdieren, een hondje zien we afgebeeld. We zien hem hier nog een keer afgebeeld op de wand, terwijl hij terugkeert uit de strijd en zijn handen wast om ritueel gereinigd te worden. En ook terwijl hij te paard zit, wordt hij omringd door zijn dienaren, waarvan één dienaar zelfs de staart van het paard vastgrijpt. In de 3e eeuw voor Christus raken de Lucaniërs de macht op hun beurt kwijt aan de Romeinen, die van Posidonia een Romeinse kolonie maken. En je ziet tegen het einde van de Lucaanse periode dat die Lucaniërs al min of meer op Romeinen gaan lijken. Vader en zoon dragen een Romeinse toga, hebben nog wel de bronzen Lucaanse gordel om. Dus ze zijn wel Lucaans, maar zijn ook al een beetje aan het toebehoren aan de Romeinse elite. En dat is een kenmerk van die mengcultuur die in Paestum zo overal aanwezig is. Grieken en Lucaniërs, Lucaniërs en Romeinen, alles gaat op in een nieuwe cultuur met steeds weer oude elementen die zich doorzetten.